Het is weer tijd van de vlag. Het is sowieso een feest hier bij Noorderwien, want Willem de Vries is haast 50 hier. Dus dat zal uitgebreid vierd en zijn worden. Dus dikke prima. Je laat nog een mooie Omroep Friesland tas. Ja, zo vind ik nou eens even wat. Geniet er lekker van. Er komt van alles voorbij. En dan vertel ik gewoon het volgende. Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend voor de door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. De ordenduis veegt mem, nou, hoe wie het vannacht, hoe is het gong? En de faam die laakt het en zei, och mem, waar sa on het pankoekbakken west, dat het beslag mij nog tussen de billen zit. Nooit zo serieus, jongen. Ik zeg altijd serieus. Nou, dat mag net. Leven net als serieus. Ik ben niet zo serieus. Je moet een geniertje. Ja, dat weet ik altijd niet. Wat? Zeker op vreed, dan geniertje wij. Ja, klopt. Ja, dan hebben we ben je altijd een heel feestje. serieus. Ja, nou zeker Dan ben serieus. ik al eens een professioneel aan de En meet. dan zei Willem focus. Ken je wel Willem En zien? dan zit ik, kan wat eten? Wat eten? Nou, kan wat eten focus. Ik krijg een appje van mijn vrouw dat die flapjes erbij had. Ik zou Willem even wasken. Hij ziet echt voor lul. Echt voor lul. Dat ken ik echt niet. We moeten wel een beetje op Willem passen. Is dat nog iets wereldje dat je me toch al in kennen of niet? Ja, feestelijk hè? Ja, zou boeren onze bij werk. Ja, hoi. Vaart het skip al? Ja, ik hoop het wel, ja. Ja, daar heeft een skip doopt van de Nou, ik heb net doopt. Ik heb film dat het de wetter gaat. Oh, Ze dopen doe ik net, hè. Dat Nee. door, als mijn praat was met mijn oortje, hè. Hey. dus Jim en Nijs. Goeiedag. Nou goeie. Ja, nou, ik ben de man van Gelder. Geld, Gerrit, Douwe. Geld, Gerrit. Douwe. Sure. GGD. Ik moet je GGD. Sure. ik moet hem net even zien. Even de kijkers thuis dus GGD. Dat kan ik inzoomen. Mijn vertellingen en Hey, dat is een bekende bank. Game daar aanst dan ik op spelen? Op de bank? dat is niet eens een gek idee. Ja, dan moet je gewoon op die bank staan. Die eerste bank die net omvalt. Maar ja, dit... Oh, in het Koppeltheater. Van Loud. Ja. Sneun, 14 april. Nog even stemmen voor straks. Maar ja, het klonk zo krijg ik al dikke prima. Ja, dat is goed. Ja, vond ik wel. Ja. Dat is goed om te horen. Ben je met op Facebook te share? Of website? Ja. Ja? Maar dan kennen mensen, dit komt op Facebook. Dus de Noorderwien-vlag. Ik stamp ik alweer om. En dan dat is een beetje een toegevoegde waarde. Dus je kijkt alle reclamemaatjes. Ja. Dus wil je een reclamemaatje dan kan dat nou. Nou, oké. Ja. Tweede CD, Istanbul Trip. Het is te koop bij CD Baby en op onze website. En binnenkort spelen we bij de mensen die eerder vandaag iets hebben verteld op een podium. Dus. Altijd nou de viool, Even een opromming? Ja, dat moet ik gebeuren. Hè. Dat is, wij hebben nog geen roadies, dus dan moet het al jezelf doen. Nee, wat nog niet is, dat kan nog komen. Precies, precies. En een manager zou het drummen. Manager? Manager zoeken we. Nou, doe een oproep. We hebben geen... Dit is van Facebook, dus doe een oproep. Ja, we zoeken een manager, want we hebben helemaal geen tijd om ook de manager spullen te doen. En ik denk dat er ook andere mensen zijn die dat veel beter kunnen dan wij, dus ja. Daar heb je nog mee in hoor. Nee, dan ben je er eigenlijk wel. Muzikanten hebben we al. Optredens. Optredens, ja. Als mensen een optredens voor ons hebben, dan hebben we dat denk ik heel graag. Gloria, in de gloria, in